Je ziet ze niet meer in de straten spelen. De kinderen zijn hun kamers ingevlucht. Worden er wel bleek, maar toch niet doodgereden. Er hangt een poster aan de muur met zon en blauwe lucht. Iedereen zit opgesloten. Het zijn lekker rappen in een kinderbox. De meisjes zaten jarenlang te grappen, maar nu zien we er toch een eeuwig carnaval. Maar lachen doe je niet meer als je nergens nog het was. Zonder een masker op visite god. Fucking avondsklok en al wat dat dus had. Dus stopt dan Disney door een virus dat het meer een deel zijn adem stokt. De media is heftig, natuurlijk is de plaag, maar toch de stress die je immuunsysteem belast, zodat het quasi stopt met goed te functioneren. Dus loop het mis in onze medische sectoren, omdat ik verhoud dat stress. En ondertussen zitten bal in de skot, zonder besef van de veel grotere gevaren die ons binnenkort gaan treffen. Lijkt treffen van een glas, geven van een spliff. Het deel boven ben groeien is ook verleend dit je. Zie ze niet meer in de straat spelen, had dat doe is nog lukken. Er is geen buitenlands conflict, maar wel een oorlog zutten. Het is hen met tatten, dat cheaten en bus. Worden bezig met de misja en honger of dust. Was overleven op de rush, alles voet kan paven. Geboren stratenloper, paadal en dankaf. Dus plankgas, we steven en of op controle staat is nog niet heel duidelijk, maar zeker dat er over gaat. Soevereiniteit is wat dat iemands vrije keuzes werkt, maar overeen planten vosje vlaggen en de neuren per faxen. Hebben een wereldgroeiende kinderen op, je niet zonder depressie door de winterkut tot iedereen in het openbaar emotieloos een afstand doet en distancieert. Een plekken waar dat allemaal in angst leeft. Langs leven was nog nooit de bedoelingen. Klak niet op mijn talen, nu wat meer uit mijn voedingen. Mijn roepingen, dat is nog tasten in het duster. Just de trek smal, wat dat je nog moet lusteren. Ouders klagen over hun kinderen, zij schermt dit. Alleen het spelen honey, je moet wel naar zijn dit. Upsluiten is makkelijk, het lossen kan zwaar zijn. En vertrouwen als ze zijn, dat ze daar zijn. Maar dat is bij velen weg, of het is er nooit geweest. Dat een keuze dat er was, hij je beslist en hun er plekken vindt. Hoe kan je hier slapen? Geen om kinders marginaal omdat ze spelen in de straat. Vind dat niet meer echt normaal, omdat dat zomaar is normaal gekomen. Dat je kinders achter tralies zet omwille van een samenkomst. Zo zit je met je hoofd. Misschien hij zelf een kinders zet of juist wel, maar hij er nooit zijn dit voor het spit me echt dat ik het dat zo moet zeggen. Maar ik het met heel dat kutsysteem. Trooi maar juist om winst bij af via corrupte wegen. En kun dan niet tegen, daarvoor had me distancieren. Met goede meisjes open, kom naar verder connecteren. De blauwe lucht en de zon is hier gevaart. Nou je niet buiten mag staan, laat staan je daar zetten. Een crème laten met spatten, met smaak aan het smatten. Aan het smossen op je pulmoeder, kikt voor de vlakken. Hard naar je broek, de rotte van je knieën is te shore. Toch kun je maar je blauw plein zien. Genooi dat je voorhoofd aan het kwitpols breekt. Maar laat die kinderen zorgen, omdat die stad hier stikt. Hashtag blijf me bleek. Samurai.